Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. Vandaag passie voor Back to the Roots. Daarom zijn twee heren aangeschoven. De eerste Michiel Meijers, welkom. Dankjewel. En Peter Verploeg, ook welkom. Dank u. Michiel, wat is jouw functie bij Roots? Bij Roots ben ik voorzitter. En Peter? Ik zit in de Raad van Advies. Oké, dus het bestuurlijk orgaan en het adviesorgaan. Ja. Welke bestuursleden zijn er nog meer van jullie bestuur? We hebben bij Roots nog 3 andere bestuursleden. Dat zijn Ilse Seyrier, Annemiek Drijdijk en Orin de Hulsters. En Roots, hoe lang bestaat dat? De stichting is opgericht rond 2011 door 4 voorgangers van mij. Ja. Oké. En wat zijn de doelstellingen van Roots? Als Roots proberen we om meer hoger opgeleide jongeren die uit Zeeuws-Vlaanderen wegtrekken vanwege een studie, om die terug te krijgen naar Zeeuws-Vlaanderen. Er is hier namelijk een enorm tekort aan sowieso mensen in het algemeen, jongeren zeker. En vacatures staan veel te lang open in onze ogen. En die proberen wij op een leuke, interessante manier voor het voetlicht te krijgen. Ja, dan zeg ik, noem het er eens een aantal. Interessante... Vacatures? Ja, vacatures, ja. Wij zoeken natuurlijk heel erg naar de hoger opgeleide vacatures en die veranderen continu. Er is natuurlijk niet echt een hele grote groep aan vacatures, maar degenen die er zijn wel heel erg belangrijk. Die gaan van marketing naar HR, naar strategische beleid en dat soort zaken meer. Waar we knappe koppen voor nodig hebben om die bedrijven die hier zitten in Zeeuws-Vlaanderen vooruit te helpen. Peter, ken jij een aantal voorbeelden waarbij ze echt mensen van dat kaliber zoeken in de gemeente Sluis? Ik ken natuurlijk het bedrijf Hydrovision in Schoondijken. Oké. Dat is ook een technisch hoogwaardig bedrijf die op zoek is naar goed gekwalificeerd personeel. Al jaren eigenlijk, ja. Ja, en Michiel, jullie zijn dan een stichting, begrijp ik. En waar vallen jullie onder of waar werken jullie mee samen? We zijn op zich onafhankelijk. We zijn onze eigen stichting, zeg maar we werken heel erg nauw samen met de gemeentes. En dat gebeurt dan voornamelijk via Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen. Dat is weer een aparte stichting die in het algemeen Zeeuws-Vlaanderen op de kaart zet. En je kunt ze misschien kennen van het feit dat Zeeuws-Vlaanderen ooit tot vorig jaar eigenlijk, op de emigratiebeurs in Nederland heeft gestaan. Als enige regio van Nederland, zeg maar, tussen Noorwegen en IJsland en Nieuw-Zeeland en dat soort zaken. En dat Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen, zeg je, er zitten 3 Zeeuws-Vlaamse gemeentes in. Ja. En ook het bedrijfsleven. Ja, zit er ook bij. En wat zijn dan de speerpunten van Roots? Ja, wij focussen ons dus meer op de hoger opgeleide jongeren. Omdat het probleem daarvan is dat je in Zeeuws-Vlaanderen kun je niet studeren. Er is geen hbo-instelling, er is geen wo-instelling in Zeeuws-Vlaanderen. Dus alle havisten en vwo'ers, als die willen gaan studeren, zullen ze de regio uit moeten. En zeker gezien de infrastructuur in Zeeuws-Vlaanderen is het gewoon heel lastig om de binding met je regio te houden in Zeeuws-Vlaanderen. Dus het is bijna vanzelfsprekend dat eenmaal je uit Zeeuws-Vlaanderen bent, dat het heel lastig is om terug te keren. Gelukkig zijn er een heleboel studenten die dat wel doen, maar vooralsnog niet genoeg. En voor dat verschil, om te zorgen dat er meer terugkomen, zetten wij ons extra hard in. En hoe doen jullie dan? Gaan jullie ook naar de universiteiten toe in Brabant of in de rest van Nederland? We doen dat met name door op dit moment nog, we zijn ook een groeiende stichting, we zijn nog niet zo groot als dat we zouden willen zijn. We zijn op dit moment druk bezig om de middelbare scholen te bevragen en te informeren over de mogelijkheden van Zeeuws-Vlaanderen, zodat de studenten voordat ze vertrekken al een beter beeld hebben van Zeeuws-Vlaanderen. Ik zie Peter ondertussen knikken. Jij bent ook voorzitter van de oudergeleding van de medezeggenschapsraad van het Swint College. Kun je daarin vinden? Wat doen jullie dan als Swint College? Ja, het is wel een andere rol die ik daarin heb natuurlijk als oudergeleding. Maar vanuit Roots ben ik vanuit de Raad van Advies ook betrokken met de klassikale voorlichting. Dat doe ik samen met een collega van Michiel. We hebben dus dit jaar voorlichting gegeven aan 3 klassen HAVO 5 en 2 klassen van VWO 6 hier op het Swint College. Dat de leerlingen in ieder geval informatie krijgen over de mogelijkheden van werken en leren in de regio. Dus je kunt naar de HZ Vlissingen, je hebt natuurlijk de Roosevelt Academie in Middelburg. En natuurlijk ook heb je HBO-instituten vlak op de grens, Brugge, Eeklo, Gent. Dat zijn allemaal studentensteden eigenlijk waar de leerling ook terecht kan voor een studie en om vervolgens ook hier te kunnen werken. En die bijeenkomsten op het Swint College, is dan het bedrijfsleven er ook bij?
Op dit moment niet, maar dat zou ook een mogelijkheid zijn natuurlijk, want de bedrijfsleven is wel betrokken met Roots. Er zijn op dit moment 60 bedrijven geloof ik die aangesloten zijn bij Roots, die allemaal daar een toegevoegde waarde in zien. En ook daar op termijn misschien ook daarbij willen aansluiten. Ja. We hebben dat wel gedaan bij het Zelderust College. Okay. In Terneuzen, ja? Ja, in Terneuzen. Daar zijn we met iemand van Cargill naar een les scheikunde gegaan. Daar hebben ze het volgens mij over het destilleren gehad. En dat is natuurlijk superleuk, omdat je een scheikundeleraar die vertelt het vanuit de boekjes. En je moet zus en zo destilleren en daar is het allemaal goed voor. En dan komt er iemand vanuit het bedrijfsleven, die heeft ook al die kennis wel opgedaan. Maar die heeft dat vervolgens ook kunnen implementeren. En hoe werkt dan als je moet destilleren met een vat van 100.000 hectoliter, ik noem maar wat. Ja. Dan komt er heel iets anders bij kijken dan dat je dat natuurlijk in een pipetschaaltje aan het doen bent. En zo proberen we de bedrijven en de studenten zeg maar, van Zeeuws-Vlaanderen, de jongeren van Zeeuws-Vlaanderen, bij elkaar te brengen. En het Reinaardcollege, gebeurt er ook zoiets? Ja, daar zijn we ook actief bij. Daar zijn we nog niet met de bedrijven in de klas geweest, maar dat staat wel op de agenda om dat een keer onder de aandacht te brengen, dat voor elkaar te krijgen. Maar we komen sowieso bij alle scholen terug op de terugkomdagen, dus waarin de studenten terugkomen naar de middelbare scholen waar ze vandaan komen, waarin ze uitleg geven over hun studie. We zijn betrokken bij de beroepsspeeddate, inderdaad, moeilijk woord. Dat wordt ook door alle middelbare scholen tezamen georganiseerd, ook op het Zelderust volgens mij in Terneuzen. En de diploma-uitreikingen, daar zijn we ook steeds bij betrokken. Oké, dan grensoverschrijdend. Werken jullie ook veel samen met de Belgen? Nog niet, tenminste niet als stichting, zeg Vind ik wel jammer. Ja, is ook zo, dat klopt. En dat is ook wel een punt waar we naartoe moeten. Daar worden we ook steeds door mensen om ons heen op gewezen. Van hey, er zijn interessante scholen in België. Dat is natuurlijk ook zo. Er zijn interessante bedrijven in België. Ik heb zelf ook heel lang in België gewerkt. Met veel plezier, terwijl ik hier woonde. En dat hoor ik ook van veel andere mensen. Dus dat zijn zeker mogelijkheden. Ja. En hoeveel mensen komen nou eigenlijk door Roots terug naar de Zeeuws-Vlaanderen? Enig idee? Nee, daar hebben we geen harde cijfers van. Nee. Geen harde cijfers Nee. van. Maar die zijn er wel, hè? Die dan beide partners, als die een baan kunnen vinden in Zeeuws-Vlaanderen, dan komen ze met liefde en plezier terug. Ja, nou ja, heel toevallig nog. Iemand die bij Roots betrokken is, zei in januari nog van nou, ik kom echt nooit meer terug naar Zeeuws-Vlaanderen. En ze heeft, geloof een maand geleden of zo, een paar weken geleden, heeft ze getekend bij een bedrijf hier in Zeeuws-Vlaanderen. Ja. En het leuke is, wat je dan ziet, is dat die bedrijven, die kunnen dan met die jongeren, studenten, young professionals zeg maar, kunnen ze eigenlijk nieuwe kanten op met hun bedrijf. Omdat ze samen met de nieuwe ideeën en het out-of-the-box denken van young professionals, kunnen ze nieuwe stappen zetten. Ze hebben wel een idee van we zouden misschien ook wel eens die kant op moeten, maar ik weet niet zo goed hoe. En daar heb ik iemand voor nodig. En niet iemand die al 40 jaar ook in dat vak zit, want die weet ook wel hoe die rechtdoor moet lopen. En dat vind ik de leuke synergie die je ziet in de innovatieve geest wel die in Zeeuws-Vlaanderen zit. En dat dan gecombineerd met die jongeren waar wij veel contact mee hebben. Oké. En jullie hebben ook foldermateriaal natuurlijk. Ja. Je hebt ook iets meegenomen, begrijp Ik heb iets meegenomen, ja. Nou, kunnen we het even laten zien? Zal ik dat eens even laten zien? Ja, heel graag. Dat vind ik heel leuk. Dat is een zak van Roots Zeeuws-Vlaanderen. Ja, hier stoppen we alle spulletjes in die we aan de studenten meegeven. Ja, kijk, hier staat het www.rzvl.nl en info, apenstaartje zeg ik dan maar, rzvl.nl. Ja, daar kun je en nu natuurlijk komt, meer over lezen. ik zou zeggen aap uit de mouw, maar dat is natuurlijk... Nee, het is een kaart van Zeeuws-Vlaanderen en die is niet door ons gemaakt. Hij is door Onbegrensd Zeeuws-Vlaanderen gemaakt. Maar wij laten hem graag zien, omdat die eigenlijk aangeeft waar Zeeuws-Vlaanderen voor staat. Oké, kun je dat kort toelichten? Het bevat de interessante punten van Zeeuws-Vlaanderen op het gebied van beleven. Dus uitgaan, lekker eten, cultuur, mooie dingen zien. We hebben natuurlijk heel veel natuur in Zeeuws-Vlaanderen. Maar ook op het gebied van bedrijven en dat soort zaken meer. Kijk, wat heel speciaal is aan Zeeuws-Vlaanderen vind ik iedere keer, is dat we iedereen noemt het the middle of nowhere. Zeker als je mensen uit Amsterdam vraagt van, waar ben ik nou weer aangekomen? Maar we zitten bijna in het hart van Noordwest-Europa. Ja, Benelux, zeker. Benelux, maar ook Londen is dichterbij dan vanuit Amsterdam. Amsterdam is dichtbij. Het Roergebied is heel dichtbij. Brussel is dichtbij. En Parijs is helemaal niet zo ver weg. En toch voelt het alsof we in een soort van gat van de storm zijn terechtgekomen, van een tornado. En dat is natuurlijk wel heel apart eigenlijk voor Zeeuws-Vlaanderen. En Peter, jij komt oorspronkelijk ook uit Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Hoe komt dat nou? Komt dat door die rivieren die er allemaal
Zo van west naar oost stromen, of is dat... Je hebt natuurlijk de Westerschelde, je hebt natuurlijk als barrière, als grens. En de natuurlijk Oosterschelde. de Oosterschelde. En ook natuurlijk de grens met België. En dan de grote rivieren nog? Ja. Nee, want die lopen ook allemaal... Maar met name omgrens Vlaanderen, die trekt de grens gewoon weg. Dat het gewoon één grote regio wordt. Wat Michiel ook aangeeft. Dat de wereld is, we zitten in het centrum van de wereld, van Europa. Maar als ik nou jou diep in de ogen kijk, moeten we dan meer naar Brugge en naar Gent en naar Antwerpen als naar de overkant? Nou, ik zeg zoek de samenwerking. En met België en met de overkant Vlissingen en Middelburg. Alleen het zit nog niet in jullie speerpunten, begrijp ik. Nee, dat klopt ook wel. Nou, toen je de vraag stelde aan Peter, dacht ik van... mijn antwoord daarop zou zijn, nee, we moeten naar onszelf kijken en we moeten onszelf ontwikkelen. Ja. En natuurlijk doen we dat met de buren. En dat is België en de overkant, noem ik het dan maar even. Zeker, en West-Brabant misschien ook wel. Waarom niet? Ja, zoek de mogelijkheden waar ze liggen. Ja. Kijk, de arbeidsmarkt in Zuid-Vlaanderen is natuurlijk op zich heel klein. Maar op zich, op het moment dat je de grens over durft te kijken, dan wordt die opeens bijna eindeloos natuurlijk. Brugge, Zeebrugge, Gent, Antwerpen en misschien zelfs wel Brussel. Ik heb heel lang voor een klant gewerkt in Brussel. Als je buiten om de files rijdt, sta je er om een uurtje. Ja, een zwager van mij, die rijdt elke dag naar zijn werk naar Woerden. Daar woont hij in principe een half uur vandaan. Maar door de files doet hij er 1,5 uur over. Dan denk ik, ja, weet je, die afstanden zijn wel groot in Zuid-Vlaanderen. Maar omdat het zo rustig is, valt het redelijk mee, zeg maar, in tijd. Wat is een roetsbaan? Michiel? Oh, ja, zal ik? Ja, jij bent de voorzitter. Ja, dat is de voorzitter, maar je mag gerust aanvullen, nee, natuurlijk. Wij zijn niet zo moeilijk, hoor. Een roetsbaan is natuurlijk een baan waar je lekker op kunt glijden. Ja. Waar het heel snel op gaat. Maar jij refereert natuurlijk naar ons evenement. Wat op 18 mei werd gehouden. En waar is dat? Dat is in Terneuzen, in het Scheldetheater. Geen minder plek natuurlijk. Nee. Ons idee kwam eigenlijk in samenwerking met Young Management, Kring Zuid-Vlaanderen. Die zijn wel iets ouder dan onze Young Professionals, maar ook zeker jong van geest. En zij wilden graag ook iets doen met bedrijven en Young Professionals en jongeren. En wij hebben erover gebrainstormd op het terras, zoals dat hoort in Zuid-Vlaanderen natuurlijk. Ik voel hem al helemaal komen. Ja, ik ga er niet te ver over uitweiden. Nee, dat was heel gezellig. Maar wat eruit kwam, was dat we een soort van banenmarkt wel wilden creëren, maar niet een banenmarkt wilden maken. Wat betekent dat nou? De meeste banenbeurzen, banenmarkten ik ben van het bedrijf X en ik heb allemaal snoep en pennen. En je mag bij mij langskomen om te vragen hoe geweldig mijn bedrijf wel niet is. En die studenten komen daar dan één voor één langsgeschoven. We hebben bedacht dat moet anders, dat moet meer Vlaams, dat moet meer Zeeuws-Vlaams. Dat moet gezellig zijn, er moet gelachen kunnen worden, er moet goed gegeten worden en er moet goed gedronken kunnen worden natuurlijk. We hebben ervoor gezorgd dat we 60 studenten hebben, die studeren ergens anders dan in Zuid-Vlaanderen. Die komen daar naartoe op 18 mei. En we hebben zo'n 100-tal werkgevers gevonden die met die studenten in contact wilden komen. Die zetten we samen in het Scheldetheater en we voeren een interactieve show op het podium. We hebben zelf bedacht, zelf geschreven, voeren we zelf uit. Dus dat wordt nog heel veel studeren de komende dagen. Ja, dat wordt nog spannend hoor. Ja, zeker. Oh. En de bedoeling is dat we, omdat het interactief is, dat we de zaal, dus die mensen, de studenten en de bedrijven, de werkgevers, betrekken bij de hete punten, de hete hangijzers van Zuid-Vlaanderen. Is het hier leuk om te wonen? Is het hier leuk om te werken? En zo niet, wat doen we er dan aan? En wat missen de studenten? Wat zien ze niet, wat er wel is? Grote bedrijven, interessante vacatures. En misschien ook wel kleinere bedrijven, maar met ook interessante vacatures. En dat proberen we op een zo leuk mogelijke manier voor het voetlicht te brengen. Inderdaad, dankjewel. Het is in de vorm van een vonnis, van een rechtbank zetten. Een soort jury, onafhankelijk, en die gaat... Ja, nee, het is met een rechter. Die moet uiteindelijk het vonnis vellen. De rechter is Roderick Otto Olivier Isidor Bos. Zo. Dus dan weet jij wel over wie ik het heb, denk ik. Die zit dat voor. En de beklaagden zijn de heer Lonink en de heer Druijser van HVRA. Zij moeten uitleggen waarom Zuid-Vlaanderen het eigenlijk heeft laten lopen. Waarom zijn wij nou in godsnaam een krimpregio geworden? Ah, oké. Ja. Een beetje in de verdediging stoppen en dan Precies. kijken hoe dat ze reageren. En er is een officier van justitie en er is natuurlijk ook een advocaat. Ja. En op die manier proberen we dan het verhaal van Zuid-Vlaanderen te vertellen. Interactief, dus je kunt antwoorden geven op vragen die gesteld worden. En daar kunnen kleine discussies ontstaan over de stellingen die we poneren.
Het leuke voor de studenten eraan is niet alleen dat ze eventueel een hele leuke baan kunnen vinden, dus vandaar ook een roetsbaan, dus zorgen dat je snel aan de baan kunt komen. Maar de hoofdprijs voor de beste student die de beste antwoorden heeft gegeven in de snelste tijd, die kan een jaar lang gratis in de auto rijden. Zo. Hebben wij geregeld. Nou, heel goed. Ja. Peter, jij gaat er ook zijn? Natuurlijk. Natuurlijk. En wat is jouw rol of mag je dat niet verklappen? Raad van advies, hè? Adviseren. Controleren. Controleren. Nee, maar goed bezig. Genieten denk ik. Ja. Zijn daar ook de leerlingen van de middelbare scholen bij op 18 mei of alleen de... Nee, het zijn echt alleen de studenten. Oké. En ook docenten van die scholen? Ook niet. Nee. Oké, hebben jullie nog punten voor de kijkers? Want we gaan het zo afronden. Zijn er nog een aantal dingen die we nog niet genoemd hebben? Oftewel in de gemeente Sluis, oftewel van Roets. Hoe diep gedacht. Nou ja, vanuit de gemeente Sluis zijn we natuurlijk heel actief op het Zwinnercollege. Ja. Om gewoon het product wat er staat, die voorlichting, om dat verder uit te breiden. In samenstelling ook met de werkgevers in de regio. Ja. Die ook de betrokkenheid moeten hebben met het Zwinnercollege. En heb je ook een datum in je hoofd dan? Net als Michiel 18 mei zegt. Hebben jullie ook nog... Nou, we hebben net een sessie achter de rug. Dus we zijn nu bezig met de voorbereiding voor het volgende schooljaar. Voor de nieuwe lichting studenten van HAVO5 en V6. Oké. Ja. En die sessie dat is pas geweest. Was het succesvol? Ja, door 5 klassen met totaal iets van 120 leerlingen. Dus volgens mij dat was zeker een succes. Maar met als kanttekening dat de leerlingen ook op de hoogte zijn gebracht van de mogelijkheden in de regio. Ze weten blijkbaar helemaal niet wat er voor mogelijkheden er allemaal zijn. Ja. Dicht nabij huis. Nou, ik denk dat deze aflevering genoeg stof geeft, zelfs op de terrassen in Zeeuws-Vlaanderen. Ik hoop het. Wat de Roets allemaal doet met de Roetsbaan en zo. Dus, mag ik nog iets vragen aan de kijkers thuis? Ja. We zijn op dit moment met 4 bestuursleden en we wilden er graag 6. Okay. En Ilse komt dan wel uit de gemeente Sluis in ieder geval. Maar zij woont tegenwoordig in Hulst en ik ook. En we hebben nog iemand die woont in Zuiddorpen en in Koewacht. Oh ja, dus meer een oostelijke... Ja, we zouden graag wat jongere studenten, young professionals, voel je zeker niet te oud. Meld je aan via www.rzvl.nl of bel ons of wat dan ook. Ja. We hebben echt behoefte aan mensen om onze ideeën, om onze projecten die op stapel staan. Want de Roetsbaan is niet het enige, er komt nog veel meer aan. Om die waarheid te laten worden. Beste kijkers, de wijzen uit het oosten zijn er al. En we zoeken nog 2 wijzen uit het westen. En volgens mij moet dat gewoon lukken. Ik wil jullie hartelijk danken voor het kijken. En mijn gasten ook. Hartelijk dank. Michiel. Dankjewel Jan. Peter. Jan, bedankt. Tot de volgende. Want second opinion, hè? Ja, daar zijn we er weer. Hè? Tweede keer, hè? Tweede keer. Hier was. Ja. Graag gedaan.